vond het van de middag nog wel noffelijk waar. Flink wat zinnen. Ja, van de morgen werden er nog een paar buien en buikjes actief. En dat deelde ik van het begin van de middag. Maar vind dus prima waar. En ze zult joenlijk wezen. Uiteindelijk zucht het weekend er ik net meer uit. Joen en vannacht. Joen eerst droeg. Staar gewoon wat meer bewolking. En vannacht dags wel weer een aantal buien. In het kust- en watergebied misschien maar tonger. Via dus een temperatuur zit tussen de 10 en de 12 graden. En de wind, nou die komt weer eens even uit het zuidwesten bij. Zuid-zuidwest. Ja, die zal matig en vrij krachtig wezen. De vrij krachtige wind in het kust- en watergebied. Morgen in de maand is er een aantal buien en dan denken we, dit wordt een minderdag. Nee, want in de middag hebben we weer dat effect met flink wat zinnen en droegwaar. Temperaturen morgen, sommige bij de 15, 16 graden hinnen. En de wind die zal matig en krachtig wezen. De krachtige wind in het kust- en watergebied. En de windrichting zuidwest, misschien letter wel wat meer westelijk. En dan zetten we terug naar de joentijd. Nog altijd een droeg zet nou stiert. In de nacht misschien een buiken. Snijn, en lijkt het aardig droeg te blijven. En een droege dag heb ik zelf staan. Maar zinnen, maar bewolking en een temperatuur zomaar bij de 16 graden hinnen. Op een matig en krachtige wind, maar dan uit het zuidwesten mooi. Zeggen we vooruit naar manje, ties en waasje, dan hebben we wel eens even een bui of een buiken. En dan hebben we waasje een protte bewolking. Misschien een buiken, ties en buiken, maar wat zinnen. En waasje een protte bewolking, maar betiden buiig waar. Temperaturen deze dagen om en bij de 16 graden hinnen. En we moeten morgen maar weer even in het waasje.